Dit is de Sint-Jan de Doperkerk in Waalwijk en dit jaar is die precies 100 jaar oud. Het is de grootste neo-Byzantijnse kerk in Nederland. En vandaag krijgen we een rondleiding van historicus Jan van Oudheusden. Want geloof me, er is heel veel te vertellen over deze kerk. Ik ben hier in deze kerk rondleider en ook auteur van een boek wat onlangs is verschenen bij gelegenheid van het eeuwfeest wat we dit jaar vieren, in het jaar 2025. Eeuwfeest, het 100 eeuwfeest, jaar. Ja. Deze kerk de kerk 100 jaar. Lijkt heel oud, maar hij is dus nu nog geen 100 jaar oud. Dat is best jong. Mijn vader heeft er nog gebouwd zien worden. Al die jaren dat ik hier als jong kind ook in de kerk zat, wist ik niet van dat dit zo'n bijzonder gebouw is. Hè. Het wijkt namelijk af van de standaard van destijds, ook nog steeds, hè, van de neogotische kerken van 19e eeuw. Dit was echt iets heel anders. Maar dat besef je niet als je opgroeit. En dan denk je, ja, zo hoort een kerk te zijn. Ja. Hij heeft een paar hele unieke elementen, maar die zal ik dan wel hopelijk toelichten. Precies, daar komen we zo. Want dat is eigenlijk de eerste vraag. We staan in een kerk, maar waar zijn we? Welke kerk is dit precies? Dit is Sint-Jan de Doperkerk in Waalwijk. Die parochie is al bijna 800 jaar oud, maar deze kerk dus 100. Hè. Het is al de zevende kerk, geloof ik, als je het helemaal terugkijkt in de geschiedenis. Op deze plek? Nee, niet op deze plek. Want Okay. de oorspronkelijke locatie, en heel lang, dat was een kerk hier 100 of een paar honderd meter vandaan. De zogenaamde Havenkerk, maar die is in 1647 overgenomen door de protestants-christelijke. Oh. En toen hebben de katholieken een paar eeuwen lang in een schuilkerk hun diensten mogen houden. Oh ja. 19e eeuw is hier een zogeheten Waterstaatskerk gebouwd, die er 100 jaar heeft gestaan. Een waterstaatskerk? Een Waterstaatskerk, dat was dus een type kerk wat door destijds het ministerie van Waterstaat werd bekostigd en werd ontworpen. Om de katholieken, die een hele achterstand hadden, vanwege die protestantse dominantie, om die snel aan een aantal nieuwe gebedshuizen te helpen. Die waren gebouwd voor 100 jaar. Ja. Dus die was in 1922 was dat zo'n beetje een bouwval. Ja. En toen hebben ze dus het kloeke plan opgepakt om hier een hele grote nieuwe kerk neer te zetten. Ja. Een neo-Byzantijnse kerk. Neo-Byzantijns. Neo-Byzantijns. Byzantium, dat is Constantinopel, alias Istanbul. Oh, ja? En daar staat onder meer de Hagia Sophia. Ja. Een koepelkerk. Wereldberoemd. Wereldberoemd. Hele grote koepel, groter dan deze natuurlijk. Omringd door kleinere koepels. En nou wil het geval dat je in die tijd dat ze hier nadachten over een nieuwe kerkgebouw, zo'n beetje het begin van de 20e eeuw, dat een paar architecten zeiden van wij moeten meer terug naar die oorspronkelijke Oosterse bouwkunst. Orientalisme heette dat, noemen wij dat later eigenlijk. Hè? En dus ook de Heilig Grafkerk in Jeruzalem. En nou, het toeval wil dat dus een van de kapelaans van deze Sint-Jansparochie op een bedevaart, een pelgrimstocht naar het Heilig Land, kennis maakte met een van die architecten. En die hebben thuisgekomen na een reis naar Jeruzalem en Istanbul aangedaan, Cairo aangedaan en zo. Gezegd van nou, we gaan helaas kunnen niet alle katholieken naar het Heilige Land, maar we kunnen het Heilige Land naar Nederland brengen. Ah, op die manier. En dat idee heeft eigenlijk niet hier in Waalwijk het eerst vorm gekregen, maar in Heilig Land Stichting. Ah, bij dat is Nijmegen. Dat Bijbels bij Bergendal. Themapark in de buurt van Groesbeek, Nijmegen, Bergendal. Precies. En daar is die kapelaan ook heen gegaan. Hij heeft het helemaal vorm gegeven, samen met diezelfde architect. Die architect heette Jan Stuit. Dus als jij ooit daar komt, dan vind je een kerk die 10 jaar ouder is dan deze. Ook met een koepel
met een Oosterse uitstraling, hè, met fresco's en mozaïeken aan de binnenkant. Ja. Dat is de Cenakelkerk. Oké. Eigenlijk is dat een beetje ook een model geweest. In elk geval heeft die kapelaan hier het zaadje gezaaid om hier ook iets heel bijzonders, nieuws, oosters neer te zetten. En grotere vooral. Het is een wonder dat hij dat voor elkaar heeft gebracht, want ja, Waalwijk was maar klein. Ja. Waalwijk was, nu heeft het 15.000 inwoners, maar toen nog geen 9.000. Oh. En ja, eigenlijk maar één hele lange straat met wat zijstraatjes, meer was het niet. En dus kennelijk was er was wat geld vanwege de schoen- en ledernijverheid. Hè, die Ja, waar Waalwijk industrie bekend om begonnen, staat. die vooraan zaten in de kerk en heel veel geld gaven en zo. En er waren wat legaten van mensen die plotseling, die in elk geval tijdig overleden om geld te geven aan de parochie voor de nieuwbouw. Ja. Was toen ook al het idee, we gaan gewoon de allergrootste van Nederland neerzetten? Nee, dat idee was er niet. Nee, dat idee had wel die Jan Stuit toen hij eenmaal daar in Groesbeek bij Heiligland. Die Cenakelkerk is iets kleiner dan deze. En hij had het plan om daarnaast een koepelkerk te bouwen. Zoiets als de Sacré-Cœur in Parijs, weet je wel. Dat is heel groot. Montmartre staat, Ja. heel groot. Ja. Is nooit geworden. Het grondvlak is er nog. Maar die bouwtekeningen, mijns inziens heeft de architect van deze kerk die gezien. Want daar zie je ook een grote koepel omringd door kleinere koepels. Oké. En dat is ook het basisidee van deze kerk. Nou, die architect waar ik zojuist over sprak, Jan Stuit, die had het inmiddels te druk. Maar een van zijn compagnons die hij heeft opgeleid in Amsterdam, op die architectenzaak eigenlijk van de zoon van de grote Pierre Cuypers. Ja. Was ook eentje van de vernieuwing. Ja, Pierre is heel bekend in Pierre, Nederland. Pierre was van de neogotiek, maar zijn zoon, Jozef, die zette zich daar net als Jan Stuit tegen af. Die zei, we moeten ronde kerken bouwen, liefst met een koepel. Dat de mensen ook meer het idee hadden van bij elkaar zitten, gemeenschapsidee. In plaats van zo'n rechte... In plaats van zo'n pijpelaar waar Ja. je achter een zuil zit en het altaar in de verte amper kunt zien. Dat is wel een mooi idee. Dat heette toen de liturgische beweging. Ja. Oké. Dus heel die bouw van deze kerk, dat past ook wel een beetje in die beweging. Ja. Ze hebben het niet helemaal letterlijk toegepast, want dan had het altaar zo'n beetje onder de koepel moeten staan. Ja, precies in het midden. Ja. Oké. Dus die jonge architect die heette Valk, Hendrik Willem Valk. En hij was 36 toen hij de opdracht kreeg. Hij was tot dan toe nog maar bij één eerdere kerk betrokken geweest. Dat is dus de was Aloysius een beginneling wat dat betreft. Ja, hij was een beginneling. Dit was eigenlijk zijn vuurproef. Die Aloysius die in Utrecht stond, die is 1 jaar ouder. Ja. Die hebben dus vorig jaar de eeuwfeest gehad. Dit is zijn vuurproef geweest, maar ook meteen... Zijn grootste werk, zijn magnum opus, zeggen wij. Wauw, Want zijn later dan meesterwerk. krijg je een soort bericht van de bisschoppelijke bouwcommissie. We moeten niet meer van die hele grote koepels bouwen. Dus eigenlijk hij heeft geluk gehad. Waalwijk heeft ook geluk gehad dat het zo'n grote kerk heeft zien bouwen te midden van wat toen nog maar een relatief dorp was, een industriedorp was. Het hele bouwwerk, dat hangt aan elkaar, zou ik bijna willen zeggen. Dat is de basis daarvan, dat zijn 8 zuilen. Die samen een soort 8-hoek vormen. Dikke zuilen van 3-4 meter dik. Er zit ook meters de grond in natuurlijk. Tussen die 8 zuilen heb je 8 paraboolvormige bogen. De zogenaamde kettinglijn. Dus als je een halsketting aan de beide uiteinden vasthoudt, dan krijg je die curve. Oh, op die manier.
Ja, want hij is niet perfect rond. Er zit een klein spitsje in. Ja, het zijn van verschillende vormen hoor. Dus aan de achterzijde, de voorzijde zijn ze het grootst. Oh, ja. De zijkant iets minder groot. En tussenin heb je dan nog 4, nog iets kleiner. Dat heet de conchas. Oftewel schelpvormige nissen zijn dat eigenlijk. Wow. Maar die parabool, dat was dus voor het eerst eigenlijk toegepast in deze periode. Voor kerkenbouw tenminste. Ja. Er zijn heel weinig kerken in Nederland die hem hebben. En Valk heeft dus waarschijnlijk zijn idee ontleend aan foto's van een Perzisch paleis wat de Engelse soldaten in de Eerste Wereldoorlog hebben gefotografeerd. Ergens onder Bagdad. Van de Sassanitische dynastie van Iran, het oude Iran. Ja. En dat die troonzaal van 500 na Christus, 30 meter hoog, van baksteen, die stond nog overeind. De rest was ingestort. Ja. En toen, architecten hebben toen gediscussieerd van wat is de draagkracht van de parabool. Nou, heel veel dus. En heel veel dus. Ja. En Valk heeft er ook over geschreven. Dus dit is een van de eerste toepassingen van de parabool. Wauw. Ja, dat is ook meteen het herkenbare. Ja, dat is echt het eigene van deze kerk. Het is niet spits, zoals de gotiek. Het is niet rond, zoals het Romaans. Een beetje ertussenin eigenlijk. Zo lijkt het. Ja. En dus dat is heel typerend. Dan heb je de ring waar de koepel op gebouwd is. Hè. Dat heet ook wel de tamboer. En de binnenkant gewapend beton. Oh, oké. En daar staat dan de koepel op. De koepel is, we hebben 2 koepels over elkaar heen. De binnenschil en de buitenschil. En wat je hier nou ziet, dat is de binnenschil. Die is ruim 30 meter hoog. Zo. Je zou zeggen, hij is hoger, maar 30 meter. Maar aan de buitenkant is hij 40 meter. 10 meter verschil. Op het hoogste punt zit lucht van 10 meter. Dat wordt dan geleidelijk minder als je naar de onderzijde van de koepel gaat. Hè. Dat is heel moeilijk hier. Dan het is niet te beklimmen of zo. Nee. Maar iemand heeft dat wel mooi gefotografeerd. Dat vind je ook in het boek. Ja. Die hele koepel, het geraamte daarvan, bestaat uit 16 hele grote gebinten. Hè, van die kromme bogen van staal. Ja. Ja. En de buitenkant is toen met planken beslagen. Hè? Dus, en die planken, daar zit dat koper tegenaan. Ja, want dat is iets heel kenmerkends, dat je dat koper hebt aan de buitenkant. Ja, het koperdak. Dat is, en dat is dus na een verloop van tijd is dat groen uitgeslagen, oftewel geoxideerd. Ja. Nu zit er een nieuw koper op, dus daar kun je aan de buitenkant ook zien dat... Ja, daar zijn ze nu mee bezig, toch? Het glimt als goud, die nieuwe stukken. En het is mooi om te zien, de ene koepel is nieuw, koper, en de andere is heel groen. Ja, inmiddels heb je ook een indruk van hoe die kerk er in 1925 moet hebben uitgezien. Ja. Want we hadden toen nog geen kleurenfoto's, maar dat moet dus overweldigend geweest zijn. Ja, mijn vader zat op de lagere school, hier vlak naast. Die jongens die stonden gewoon verbijsterd te kijken hoe die werkers als acrobaten bovenin, heel riskant werk is dat geweest. Toen de kerk werd ingewijd, heeft de pastoor God bedankt dat er geen doden zijn gevallen. Oh ja? Ja, dat was uniek in die tijd. Iets andere woorden weliswaar, maar... Nee, inderdaad. Ja. En dan, om de eentonigheid te doorbreken, heeft Valk ook wel hier en daar van die streepjes. Van die sierlijke motieven. Ja. Aan de binnenkant van die koepels aangemaakt. En ook tot bovenin. En dat, zeggen wij, dat is dan weer te danken aan het feit dat hij in Amsterdam kennis heeft gemaakt met de architecten van de Amsterdamse school. Die ook speelden met baksteen. En wat je er meer mee kan doen dan alleen maar een rechte muur maken. Weet je wel, je kent die gebouwen wel in Amsterdamse uit van de Amsterdamse school. Ja. Dus die zeker door beïnvloed. Ook het lijnenspel, die doorkijkjes die je hebt van het ene
ruimte naar de volgende. Ja. Dat is ook wel Amsterdamse Een school. soort catacombe-achtig Ja. iets, Ja. kelders. Dus eigenlijk is het een samenspel van invloeden. Ja, het Byzantijns is het grondplan, 8-hoek aan de buitenkant, Ja. 8-hoek aan de binnenkant, 6-hoek aan de buitenkant. En ook een grote koepel omringd door kleinere koepels. Hè. Dat is de Hagia Sophia. Maar je hebt dan een Persisch element, die bogen. En je hebt de Amsterdamse school. En bij de decoraties zullen we ook zien Art Deco. Ja, dus dat is wat betreft het geheel. Ja, dat is het bouwwerk. Ja, dat is het bouwwerk. Ja, los nog van de toren die er Ja, staat. ook hè. nog. Ja, dat is ook 67 nog eens meter. Ja, waarschijnlijk heeft de architect dus gedacht van deze boog is te groot, dat altaar zou wegvallen. Je moet daar iets tussen bouwen. Een baldakijn heet zo'n ding, of ciborium. Een soort overhuiving van het altaar. Oké. Je vindt dat in maar weinig kerken. Oudenbosch heeft een heel mooie baldakijn. En dus heeft dat zelf ontworpen. Heeft het uitbesteed aan een firma uiteindelijk in Antwerpen. De firma Haan. En daar was weer een jonge Nederlander stage aan het lopen. En die heette Marinus Zwollo. En die meneer Haan die zei tegen Marinus, kunde jij dat maken? En er was ook een soort maquette gezet. Ja, dat doe ik wel. Nou ja, dat is een enorm werk. Een herculische arbeid geweest van maanden. Dat hij al die koperplaten in de juiste vorm heeft geslagen. Heeft hij met de hand gedaan? Ja, met een hamer en zo. En hij had bepaalde staken waar die dingen op moesten worden gezet. Maar de opdracht was ook om de belangrijkste sponsors van dit ding. Dat waren de leer- en schoenfabrikanten. Die wilden iets van hun professie erin hebben. Dus als je goed kijkt, van een afstandje kun je het misschien nog beter zien. De bovenkant, dat zijn huiden. Oh ja. Dat zijn gestileerde huiden, uitgevoerd in koper. Dat is moeilijk En om te maken. Ja, dat zijn er 96 als je bij elkaar optelt. Wauw. Dus dat is wel een heel mooi ding. Of het mooi is, dat weet ik ook niet. Maar het is in elk geval Het is bijzonder. Het is tamelijk uniek. Er zijn 38 ramen, waarvan er 16 gevuld zijn met het portret van profeten. Maar dat zijn dus uiteraard geen realistische portretten. Het past wel ook in die sfeer van Art Deco. Namelijk symmetrische weergaven. Ja. Mathematisch ingedeelde vorm van... Een beetje abstract. Ja, naar het abstracte toe. Ja. Geen perspectief. Geen suggestie van emotie, maar heel erg sereen. En wat we niet hebben in deze kerk, wat ook vrij uniek is dat er dat niet is, de 4 evangelisten. Die hadden aan de buitenkant moeten komen. Maar? Er was niemand die in staat was, precies volgens de wens van de architect, die beelden uit te hakken. Dus ze hadden hele grote beelden van 2-3 meter hoog moeten worden. Ergens ook ter hoogte van de onderkant van de koepel. En je ziet nog de standaarden op 4 plekken staan. Maar dus Lucas, Marcus, Johannes en Matthäus die ontbreken in deze kerk. We hebben vorig jaar 39 keer een groepsrondleiding gegeven. Die kunnen ook audiotour krijgen. Ze hebben ook van die kijkkaarten tegenwoordig, waar mensen ook gewoon zo door de kerk kunnen lopen. Ja. Rondleiding is wel fijn, want dan heb je het persoonlijke verhaal. Hè. Ja, het is altijd leuk om geïnteresseerd publiek te krijgen. Ze komen tegenwoordig ook van heinde en ver. Ze komen ook uit de Randstad en uit Utrecht en zo, met de bus. Kijk. En dan doen ze ook het Schoenenkwartier aan hier in Waalwijk, nieuw museum. En dan, wij zijn altijd trots toch een beetje dat we aan mensen van verder weg ook een rondleiding kunnen geven. Ja. Ja? In de grootste Neo-Byzantijnse kerk. Neo-Byzantijnse kerk van Nederland.
Dit gebouw is een soort van verborgen parel in de wereld van kerken in Nederland. En mocht je er nou nog veel meer over willen weten, dan heeft Jan een boek geschreven ter ere van het 100-jarig bestaan van deze kerk. Ik zal een linkje in de beschrijving van deze video zetten. Weet je dat ook weer? Nou, ik kon hier komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dankjewel daarvoor. En dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.